Ja, vrienden, komt eraan. Feyenoord PSV, ja, iedereen heeft het erover. Ja, en Feyenoord, ja, we hebben het gezien, niet echt in vorm. Nee, niet echt in vorm. En PSV, nou ja, die gaan beter, die gaan lekkerder, die makkelijk gewonnen. Dus iedereen denkt nu zo'n beetje van, nou, hey, dat PSV, dat moet het makkelijk kunnen gaan redden daar in Rotterdam. Maar hey, even rustig aan. Kijk naar het verleden. Feyenoord, PSV. PSV heeft het altijd moeilijk gehad bij Feyenoord. En hoe komt dat? Waar zit hem dat nou? En dat zit hem vrienden, in de Kuip. De Kuip, ja. PSV voelt zich niet happy in die Kuip. En de Kuip houdt ook niet van PSV. Dus die twee hebben een hele lastige verhouding met elkaar. En dan ook nog eens een keer dat legioen in die Kuip. Ja, daar kan dat PSV heel slecht tegen. Dus ik denk bij mezelf. Hey, zondag. Feyenoord PSV. Een eentje.